Yes, welkom mensen. Vandaag weer een nieuwe battle. Ik neem het, zoals jullie weten, op tegen Topsports op Papendal. Vandaag zijn we bij het rolstoelbasketballen en ik ga straks het opnemen tegen Bo Kramer. Zij is een professioneel rolstoelbasketballer van Team NL. En ja, zoals jullie het zien, het is echt iets waar ik me niet thuis bij zou voelen. Ik heb er wel heel veel zin in. Bo, jij bent de expert hier. Kan je vertellen wat je doet dagelijks hier? Ja, nou ja, ik ben dus... speelster van Nationaal Damesteam en ik train hier dagelijks op Papendal. Vandaag mag jij het ook gaan proberen. Ja. Dus dat is wel leuk. Ja, want Bo, jij komt hier aangelopen, jij kan gelopen, maar je zit wel in een rolstoel en je speelt basketbal. Kan je dat uitleggen? Dat klopt. Ik kan inderdaad gewoon lopen, alleen niet zo goed rennen en springen. Dit komt omdat ik op mijn 11e een vorm van botkanker heb gehad in mijn rechter scheenbeen. Dus heb ik uiteindelijk de keuze gemaakt om te gaan rolstoel basketballen. 1 omdat ik het super leuk vind en 2 omdat ik dus dan pijnvrij mijn sport uit kan oefenen. Vond je dat moeilijk om dan in een rolstoel een sport te gaan doen of was het gelijk? Eigenlijk helemaal niet, want ik ging erin zitten en toen kon ik dus voor het eerst sinds lange tijd weer pijnvrij sporten. Ja. En ik ging erin zitten, ik zeg altijd was liefde op het eerste gezicht. Ik vond het gelijk zo'n toffe sport. Eigenlijk sinds dag 1 was ik om. Zullen we instappen en ga je mij even wat tips geven? Ik ga je helpen. Is goed, dankjewel. Mijn buik inhouden. Ja. Zo strak mogelijk zou ik hem zetten. Zo strak mogelijk? Ja. Oké, voetjes hieronder. Ja, voeten binnenboord, anders heb je straks een gebroken teen. Nou, dat wil ik ook niet meer hebben. Ja, ik zou zeggen, ga even achter me aan en kijk of je me een beetje na kan doen. In de zin van als ik een rondje draai, dan doe jij dat ook. Oké, dat kan ik ook. Ja, moet dat ook? Ja, doe maar. Hoe doe je dat? Ja, heel tof. Een beetje snelheid maken. Ja, netjes. Gewoon zo'n schot was goed? Ja. Hoppa. De eerste challenge wordt het basketbalveld. Gaan we tegelijk sprinten en dan gaan we kijken wie als eerst over de achterlijn komt. Bij de tweede challenge gaan we allebei 5 keer schieten van de vrije worplijn. En dan kijken wie de meeste raak heeft. En bij de derde challenge gaan we eigenlijk alles combineren. Dus gaan we slalompje doen, een stukje achteruit en dan eindigen we met de lay-up. En dat is ook eigenlijk weer wie hem het snelst aflegt die wint. 3, 2, 1, go! Jezus! Oh, daar gaat het. Oh, net! Helaas mensen, de eerste challenge gaat naar Bo. Maar goed, er zijn nog 2 challenges. En nummer 2 is nu op de basket 5 penalties nemen. Dus laten we beginnen. Oké, 1, 2. Oeh. Die ook. Ligt wel op die laatste. Oh, jammer. Nu is mijn beurt. Hey. Come on. Helaas ook de tweede challenge verloren. Niet geheel tegen verwachting natuurlijk. Alles op de derde challenge. En die schijnt ook het allermoeilijkste nog te zijn. En ik heb zo'n gevoel dat dit wel ligt. Wat denk jij, Bo? Zeker. Moet goed komen. 3, 2, 1, go. Oh. Oh. Eromheen. Ja. Dit ging niet eens heel, dit ging nog wel goed. Ja, het ging nog wel redelijk, hè. Helaas, dames en heren, ook de derde challenge terecht vloer van Bo. Bo, echt super dat we dit hebben gedaan. Wij gaan natuurlijk straks de andere challenge doen. Dat lijkt een beetje op hetgeen wat we nu hebben gedaan. Skill games, alleen dan natuurlijk met de hand en de PlayStation. We zijn nu in mijn e-sports ruimte. We hebben natuurlijk net met Bo rolstoelbasketbal gedaan, maar nu begint het echt te werken. En dat zijn de FIFA Skill Games. We gaan beginnen met basis dribbelen. Jij mag elke oefening zoveel oefenen als je wil. Daarna moet je hem uitvoeren voor het echi. Je weet ongeveer hoe het werkt. Ja.
We beginnen echt met een hele simpele. Dus ik geef jou zo meteen de controller. Dan mag jij in de master seat zitten. En dan mag jij de eerste oefening gewoon gaan oefenen tot je wil. En dan beginnen we voor het echt. Is goed. Ja. Nou, ga maar voor je eerste echte... Eerste echte take. Niet gelijk tegen dat ding aanrennen. Je hoeft ook niet te rennen per se. Dus dat... Hey, dat... Oh, dat mag ook niet. Oh, dat mag ook niet. Nee, doen. Ik denk dat dit een 11.000 plus wordt. Kijk. Bijna 12.000. Dit is een 11.919 punten. Dat is... Stabiel. Oké, dit... Ik moet minimaal ongeveer... We hebben het niet, weten het niet precies, maar ik moet ongeveer 10.000 punten halen. Kijk. Eigenlijk moet ik mijn record gewoon even terug gaan verbreken. Ja. Oh, ik die denk... Ik denk, oprecht. Ik moest echt even mijn mond stilhouden. Ik denk... Bo, ik krijg te horen dat mijn totale eindscore 92.842 is. En dat van jou er net onder zit, met maar 1200 punten ongeveer verschil, 91.610. Dit was het dan weer voor vandaag. De challenge met Bo. Ja, Bo heeft laten zien dat zij echt goed is in rolstoelbasketballen. Ik heb ten nauw nood laten zien dat ik toch de skill games nog kan. Nee, je bent wel goed. Precies. We moeten het natuurlijk ook op een leuke manier invullen. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Binnenkort gaan we weer andere sporten doen. Maar voor vandaag, Bo, bedankt. Tot de volgende keer. Jou ook bedankt.